Wakkere pielhaas voor Rooinet. Baldakijnen terug naar de Grote Kerk. Het is vandaag 15 november. Dit is het Peel en Maas Journaal. Nieuwsblad Peel en Maas gaat een samenwerking aan met Business Post Verstraeten. Business Post Verstraeten neemt vanaf 1 januari de bezorging van Peel en Maas in Venray en de kerkdorpen op zich. Van den Munkhof, uitgever van Peel en Maas, heeft het afgelopen jaar kritisch gekeken naar de bezorging. De bezorging is een van de grootste kostenposten als het gaat om het uitgeven van een krant. Door de samenwerking van Business Post Verstraeten worden die beheersbaar gehouden. Bijkomend voordeel is dat de bezorgers al in de ochtenduren aan hun route beginnen. Peel en Maas ligt vanaf 1 januari op donderdag dus een stuk vroeger in de brievenbus. Rooinet ontvangt aanstaande zondag de wakkere pielhaas tijdens de hazenpijper. Dit beeldje wordt ieder jaar toegekend aan een vereniging die zich onderscheiden heeft binnen de Venrayse samenleving. En in dat kader vindt de carnavalsvereniging dat Rooinet de prijs verdient. Het idee voor een digitaal archief is ongeveer 10 jaar geleden ontstaan. Het is eigenlijk begonnen in 2004, dus dat is bijna 10 jaar geleden inmiddels, toen een tweetal mensen aan tafel zaten. Dat was Twan van Els en Wil van Ham en die zaten samen te praten over het idee om wat in laadjes en kelders en bovenop zolders ligt, om dat te gaan aanbieden aan het grote publiek. En dat zou dan via internet moeten. Dat is eigenlijk het basisidee geweest in 2004. Daarna is er een vooronderzoek gestart. Ook werd er gekeken of het project wel haalbaar was. De KAI en de provincie hebben geld in Rooinet gestopt. Met een fanatieke groep vrijwilligers werd gestart met het digitaliseren van foto's en documenten. En inmiddels staat er al flink wat materiaal in het digitale archief dat door vrijwilligers online is gezet. We hebben dat niet geteld, dat zijn zeker 50.000 foto's en dia's en dat soort en documenten. Maar op Rooinet, want dat is heel iets anders, het verschijnen op Rooinet, daarvoor moet je het allemaal beschrijven en netjes in orde hebben. Zitten we op dit moment met 10.000 foto's, 500 documenten, 55 films en even kijken, 200 geluidsbestanden. Alhoewel Rooinet vaak door mensen wordt gezien als website, is het project meer dan dat. Rooinet bestaat eigenlijk uit 2 dingen. Uit een hele grote bak waar alles digitaal kan opgeslagen worden, vooral over de geschiedenis van Venray. En uit een website waar we dingen kunnen laten zien. Maar alle verenigingen Venray die wat met de geschiedenis te maken hebben of die dingen te maken hebben, die dingen hebben vanuit het verleden, kunnen gebruik maken van Rooinet. Inmiddels weten veel mensen hun weg al te vinden naar Rooinet. Per week trekt de website behoorlijk wat bezoekers die op zoek zijn naar archiefmateriaal. Verschrikkelijk veel mensen naar Rooinet. We hebben onlangs weer eens geïnventariseerd en het blijkt dat meer dan 2500 mensen per maand naar Rooinet kijken. En dan denken we wel eens, god, dat zijn mensen die elke keer terugkomen. Maar van die 2500 is meer dan de helft mensen die weer voor de eerste keer komen. Dus Rooinet is iets wat heel veel belangstelling heeft. Daarnaast hebben we nog ongeveer 1000 mensen die van Rooinet direct gebruik kunnen maken. Die direct in Rooinet spullen kunnen zetten. En voor een gemeente als Venray vinden een aantal van 1000 nu al behoorlijk groot. Maar we zijn nog volop bezig om dat aantal uit te breiden. De website heeft de afgelopen tijd ook een boost gekregen doordat Rooinet ook een Facebookpagina heeft aangemaakt. Veel mensen in de zogeheten Venray-groep op Facebook plaatsten de laatste tijd ook veel historische foto's die ze gevonden hebben via Rooinet. Venray was een van de eerste in Nederland met een dergelijk initiatief. Inmiddels hebben ook onder andere Horst, Gulpen en Roermond ook een dergelijk digitaal archief. En hierdoor is er nu ruimte voor een Limburgse overkoepelende organisatie, iets dat uitgebreid wordt met een verbinding met Europeana, een website voor Europees erfgoed. Taekwondo-vereniging Tong Il uit Venray houdt op zaterdag 23 november het Tong Il sparringstoernooi in sporthal De Wetteling. Er wordt gestreden in 3 categorieën voor jongens en meisjes in de pupillen, aspiranten en kadettenklassen in de leeftijd van 7 tot en met 14 jaar. Het eerste Tong Il sparringstoernooi wordt op zaterdag 23 november om 9:30 ochtends geopend door de sportwethouders Lucien Peters uit Venray en Paul Driessen uit Horst aan de Maas. Om 10 uur start het toernooi met de wedstrijden van de pupillen en aspiranten. De kadetten komen 1:30 's middags in actie. Afgelopen zomer startte de stichting Altaar en Kunstverwerving Sint-Petrus Bandenkerk Venray een actie om gelden te werven voor de plaatsing van baldakijnen. Een baldakijn is een versierde overkapping die ter bescherming van de heilige beelden geplaatst wordt.
Vroeger hingen er al baldekijnen boven de heilige beelden in de kerk, maar die zijn in de loop der tijd verwoest. Die hingen hier in de kerk uiteraard boven die beelden. En in de oorlog zijn er beelden hier weggehaald en verstopt voor de Duitsers. Maar die baldekijnen zijn blijven hangen. En op het einde, de laatste dagen van de oorlog, hebben de Duitsers de kerktoren opgeblazen om te voorkomen dat de Engelsen daar een uitzichtpost zouden hebben. En toen is die toren die is helemaal de kerk ingevallen. En daarmee zijn de baldekijnen ook vernield. De stichting wil graag dat de 10 beelden binnenkort weer worden beschermd door nieuwe baldekijnen. Dit gaat vervuiling van de beelden tegen. Dit is opgestart omdat in de loop der jaren zijn er nogal wat vervuilingen geweest van die beelden. Er is een andere stichting binnen deze kerk actief en die hebben de beelden weer op laten knappen door het restauratieatelier in Maastricht. En het grootste probleem van die beelden is eigenlijk dat door de stofwerveling er nogal wat stof op die beelden valt en die met name tasten de beelden aan. Een baldekijn is dus de perfecte bescherming hiervoor. De stichting hoopt dat er in december gestart kan worden met de realisatie van mooie houten ornamenten. Hiervoor worden nog enkele sponsoren gezocht. Als alles voorspoedig verloopt, kunnen de mensen uit Venray de baldekijnen in de carnavalsmis voor het eerst bewonderen. Tot zover dit Pil en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is er een aflevering van Onder Vier Ogen met Jos Waals. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht gaat het licht vriezen. Het wordt dan -2. Overdag zijn er mistbanken die hardnekkig kunnen zijn. Als de zon erdoor komt, stijgt het kwik naar zo'n 6 graden. Zondag is er ook flinke kans op mist en zal de temperatuur blijven steken op ongeveer 5 graden. Ik wens u een heel fijn weekend en graag tot de volgende keer.